Gewonden bij schietincident in Serjansland. De politie doet inval in een woning, maar de verdachte is op de vlucht. En verder in deze Zeeland nu. Vlissingen speelde cruciale rol in Iran. En tv-sterren en influencers lokken nieuw publiek. Goedenavond. Serjansland is gisteravond opgeschrikt door een schietincident. Daarbij is volgens de politie een 37-jarige man gewond geraakt. Er is nog niemand gearresteerd. Het gebeurde hier aan de Lageweg in het Schouwse Serjansland. De Lageweg is de doorgaande weg van het dorp dat een paar honderd inwoners stelt. Een arrestatieteam is hier gisteravond een woning binnengevallen op zoek naar de mogelijke dader van het schietincident. Maar bij die inval is de verdachte niet aangetroffen. Het gebeurde rond 11:30 gisteravond. Het slachtoffer werd in een woning gevonden. Volgens de politie is het slachtoffer niet levensgevaarlijk gewond. De politie doet nog volop onderzoek, maar gaat er wel vanuit dat het slachtoffer en de verdachte elkaar kennen. Omdat de verdachte schietgevaarlijk zou zijn, moesten omwonenden in hun huizen blijven van de politie tijdens de inval van het arrestatieteam. Buurtbewoners willen niet voor de camera reageren, maar wel hebben ze tegen me gezegd dat ze geschrokken zijn van wat er gebeurd is. Maar niet verrast, want de politie is al eerder bij de woning geweest. Dat neemt niet weg dat sommige van de buurtbewoners afgelopen nacht geen oog hebben dichtgedaan. Bij een botsing in Schravenpolder zijn vanochtend 2 gewonden gevallen. Het ongeluk gebeurde rond 7:30 op de Schorkenzandweg bij Schravenpolder. 2 auto's en een vrachtwagen kwamen rond 7:30 met elkaar in botsing. De bestuurders van de auto's raakten allebei gewond. Een van de bestuurders raakte bekneld in zijn auto en moest door de brandweer bevrijd worden. Hij en de bestuurder van de andere auto zijn voor behandeling naar het ziekenhuis gebracht. De vrachtwagenchauffeur raakte niet gewond. In verband met het politieonderzoek werd de N666 was die urenlang afgesloten. De gemeente Middelburg houdt eind januari een avond voor nabestaanden van KNIL-militairen, waar ze kunnen meedenken over een monument. De gemeente wil de grafrechten van KNIL-militairen in Middelburg voor langere tijd vaststellen en dan samen met de Molukse gemeenschap hun nalatenschap verder invullen. En daarmee volgt Middelburg het voorbeeld van Vlissingen, waar de KNIL-graven in Vlissingen al een bijzondere cultuurhistorische status hebben gekregen. Daardoor zullen de graven niet geruimd worden. Uit een artikel van de Volkskrant vandaag komt een wel heel bijzonder verhaal naar boven over de inmiddels overleden Vlissinger Erik van Sabbe. Hij werkte voor de AIVD en nu blijkt de man te zijn die een atoomcomplex in Iran saboteerde. En aangeschoven is verslaggever Simone Gideonsen. Ja, Simone, wie is deze man? Hij is geboren in Vlissingen. Hij heeft ook nog altijd familie wonen hier in Zeeland. En hij was getrouwd met een Iraanse vrouw, woonde met haar in Dubai. En hij werkte als ingenieur bij een transportbedrijf. En vanwege zijn technische kennis, maar ook vanwege zijn link met Iran, werd hij in 2005 ingehuurd als geheime agent bij de AIVD. Nou heeft deze van Sabbe het Stuxnet-virus aangebracht in dat atoomcomplex. Wat is dat nou precies voor virus? Ja, dat is een schadelijk computerprogramma, ook wel een computerworm genoemd. En dat kan dat volledige Iraanse atoomprogramma lamleggen. Het heeft ruim $1 miljard gekost om dat virus te ontwikkelen. Een lange tijd was het ook onduidelijk wie nou die aanval gepleegd had. En nu wordt dus duidelijk dat dat waarschijnlijk om van Sabbe gaat. En hij zou dan een hij zou het virus in een waterpomp hebben geïnstalleerd. En dat heeft ervoor gezorgd dat dat atoomprogramma jarenlang vertraging op heeft gelopen. En dat was ook het doel van deze aanval. Zorgen dat dat Iraanse atoomprogramma lamgelegd werd. Ja, een AIVD-operatie dus. De Nederlandse politiek die wist nergens van. Nu komt dit verhaal naar buiten en nou is die politiek toch best verontwaardigd. Hè? Ja, zij wisten van niks. En zij zeggen ook, de AIVD mag niet zomaar haar gang gaan. En daarom eisen Kamerleden nu ook helderheid hierover. Maar ja, klinkt een beetje als een spannend jongensboek. Maar ja, Erik van Sabbe leeft niet meer, hè? Nee, hij is op 37-jarige leeftijd overleden. Slechts een aantal weken na de aanval op dat atoomprogramma. En er werd vanuit gegaan dat dat om een noodlottig ongeval ging. Een motorongeluk. Maar nu twijfelt de familie daar toch aan, zeggen ze in de Volkskrant. Want zij denken, ja, misschien was er wel een derde in het spel. Het is nog niet duidelijk of daar nog een onderzoek naar komt. Simone Gideonsen, dankjewel.
Het dorp Borselen krijgt toch weer een eigen supermarkt. Nadat de eerdere supermarkt afgelopen zomer dichtging. De nieuwe supermarkt gaat in maart open, gerund door een uitbater en vrijwilligers in het dorp. Verenigd in een coöperatie. Wel zoekt de dorpsraad nog mensen om het pand op te knappen. In de winkel komt ook een koffiehoek die moet dienen als ontmoetingsplek. De Zeeuws-Vlaamse sterrenchef Nick Bril heeft vanochtend vroeg in Antwerpen een medewerker aangereden. Op de parkeerplaats bij zijn restaurant De Jane. Bril was op dat moment onder invloed van alcohol. Het slachtoffer, een stagiair in het restaurant, raakte levensgevaarlijk gewond. Bevestigt de advocaat van Bril. Ouderen die verzorgd worden bij Zorgzaam hebben zich in de top 10 gefietst van een landelijke actie om ouderen meer te laten fietsen. Het gaat om het gebruik van het systeem Fietslabyrinth. Daarmee kunnen ouderen achter een beeldscherm fietsen en zo de wereld verkennen. Het systeem kent 700 virtuele fietsroutes. Maar veel ouderen, zoals die van zorglocatie Rozenoord in Sluis, kiezen voor een route in de buurt. Ik heb er vaak gefietst. Op de duinen. Van Katzand naar Brussel. Herkenbaar? Ja, zeker. Het is al lang geleden dat ik daar gefietst heb. Waar bent u al geweest, zeg maar, op deze fiets? De Efteling. En als u door de bergen gaat, moet u dan ook harder fietsen? Ja, nu dat gaat goed. Het belang van beweging voor ouderen is zo belangrijk. Denk aan minder kans op vallen, het sociale contact is enorm belangrijk. Helaas hebben de ouderen van Rozenoord de wedstrijd niet gewonnen. Die eer ging naar Serenlo in Ermelo. Nederlanders die bekend zijn van social media of van tv-programma's hebben de weg naar schouwburgen en theaters gevonden. En wat bij toneel- en dansvoorstellingen zelden lukt, lukt hen wel. De zalen zitten vol. Dat klopt. Ja, we hebben ook nog wel het ballet en het toneel, maar er is ook vloggers, influencers. Bestaat er buitenaards leven? Waarom stinkt iets? Krijgen vissen wel eens dorst? Schop je plaatjes zitten bij, schub je rode kop, sinaasappelsap en dan doe je daar ook nog een houtje. Reis met me mee. Zet een kleine stap naar het theater en maak een reuzensprong de toekomst in. Wetenschappers, van alles, die toch ook naar de theaters komen en die een ander soort publiek weten te triggeren om naar het theater te komen en te bezoeken. En wie zijn dat dan? Wat is dat voor een publiek? Het is niet het typische theaterpubliek. Dus, en dat vinden wij heel leuk. Wij zijn vaak op de avonden zelf ook verrast. Sommige mensen zijn echt nog nooit in het theater geweest en denken van, goh, mijn jas uit, geen chips meer in de zaal. Dus dat is allemaal even, dan moeten we zeggen, nee, sorry, maar na afloop of in de pauze kunt u wel wat drinken en iets eten, dat is geen probleem. Dus op die manier, heb je toch een ander soort publiek binnen, dus je bent ze eigenlijk een beetje aan het opvoeden. Zo, spannend. Nieuwe show. Eens even spieken. Volle bak, natuurlijk. Alleen maar kippen. Oh nee, kijk, een kerel. Oh nee, grapje. Die werkt hier gewoon. Kleine stretchings. Is het publiek ook verjongd in de theaters? Ja, zeker. Zeker. Ligt eraan welke voorstelling je hebt. Maar bijvoorbeeld bij Nienke Plas heb je echt publiek dat wij doorgaans niet in het theater hebben. En dat is een stuk jonger dan anders, ja. Ook deze avond zit de zaal vol voor oud-commando Di Carter, die bekend werd door het tv-programma Kamp van Koningsbrugge. Ik wil een aantal levenslessen met jullie delen. En dat gaan we doen, door op missie te gaan. De lijfspreuk van het Korps Commandotroep is Noek oud, noek kan. Nu of nooit. Ik was altijd heel erg geïnspireerd eigenlijk door Di en Ray, al die instructeurs. Dus... Zijn jullie mensen die wel vaker naar een theater gaan of naar een schouwburg? Nou, eigenlijk niet. Dat is eigenlijk de eerste keer. Ja, normaal doen we nooit eigenlijk zoiets. Maar ja, het was in de buurt. Dus, en inderdaad, wat mijn broer zei, we waren geïnspireerd ook door het programma. Dus mooi om mee te maken zo, ja. Ja, wij gaan wel eens vaker naar de Schouwburg, maar we zijn nog nooit bij zo'n soort voorstelling geweest. Waarbij het vooral praten is. Vaak gaan we vaker naar muziek. Dus we zijn echt ontzettend benieuwd wat we ervan gaan opsteken vanavond. Ik heb allebei zijn boeken gelezen en dat inspireerde me eigenlijk wel. En was ik heel benieuwd naar zijn voorstelling ook. Kom je wel eens vaker in een theater? Ja, wel eens vaker. Niet elke week. Kijk, als je naar een concert gaat, weet je dat je muziek gaat horen. Maar ja, vanavond, ik laat me verrassen. Ja, die avonden verrassen ons ook vaak, ja. Maar die zijn wel ook allemaal uitverkocht.
Inderdaad. Zij weten toch een bepaald publiek naar de theaters te krijgen dat wij niet altijd per se weten te vinden. En wij hopen dan natuurlijk dat mensen eenmaal dat ze die live ervaring hebben gehad, dat ze dan een theatervoorstelling bezoeken. Sneeuw. Er vielen vanochtend wat vlokjes. Echt wintersweer, zoals hier op de markt in Goes. De temperatuur kwam vandaag in Zeeland amper boven het vriespunt uit. En dan met een noordoostenwind, kracht 4 tot 5. Ja, dan voelt het toch wel snijdend koud aan op sommige momenten. En overal zijn de Zeeuwen schaatsen aan het opsnorren, want we gaan een paar koude dagen tegemoet met nachtvorst. Maar het blijft wel droog. En meer Zeeuws nieuws vindt u op onze site en op de app. Daar zien we bijvoorbeeld gedeputeerde Harry van der Maas, die vanochtend in klederdracht het eerste Zeeuwse compliment van 2024 uitreikte aan de stichting De Zeeuwse Streekdrachten. Vanwege het behouden van immaterieel erfgoed, maar ook voor het samenbrengen van mensen. En tot zover deze Zeeland Nu van deze maandag. Blijf kijken, want we hebben vanavond nog meer programma's, zoals Marleen gaat erheen, Regionet en Trots op Zeeland, aangevuld met het uitgebreide weerbericht. Wel fijn deze dagen. Ik zou zeggen nog een hele fijne avond en graag tot morgen.